Alles wat verborgen is, zal naar buiten komen. Dat is wanneer je realiteit, wanneer deuren voor je open zijn gegaan. En het niet meer draait om focus. Je niet meer bezig bent met manifestaties. Want het is. Wat je uitspreekt, gebeurt. Dus zelfs wanneer het slecht dan voortbrengt of zo, is het in een way toch een blessing of zo, iets om te leren, ook om te kijken hoe je erop handelt of zo, weer een test. Ik weet niet hoe ik dingen moet uitleggen, waarom sommige dingen wel niet. Ergens lijkt op, ja, net als dat met Ramadan, voor mensen met een beperking bij wijze van spreken, ja, dat je die wel gewoon hun drinken en hun eten geeft. Want anders geven ze alleen maar paniek, stress. Is met een heleboel ook gewoon. Als je in die tiende dimensie bent of zo, qua bewustzijn, qua mentale staat, is alles om je heen is een spiegel. Spiegels waar je doorheen kan. En alles beweegt, dus je ziet de beweging ook. Beweging is meer zichtbaar, omdat de pixels die je aan het waarnemen bent, groter zijn. Ja, het is lastig. De laatste tijd bezig met een blauwe vlam. De blauwe vlam is bezig met mij, kan ik beter zeggen. Iets met een goud, zilveren ballen of zo, die net zo groot is als mijn hoofd. Die zit achter die blauwe vlam en ik mag er niet omheen. Ik mag er niet doorheen of zo, maar ik moet er doorheen kijken. Het is bijna alsof uit de avatar stappen of zo, waardoor je bij jezelf komt, daarbij weer omhoog en dan kom je bij je ziel. Terug naar jezelf, want je ziel is bij jou. Dus wanneer je dan weer gaat, dan ben jij je ziel is één. Dus de route naar je overzool draait alles de andere kant op. Is dus in één keer het magnetische gaat omhoog. Je onderlichaam, vanaf je riem zeg maar, hoort het magnetisch naar beneden toe te gaan. Maar dan is het in één keer magnetisch. Dat gaat van je voeten tot aan je riem. Net als dat stroom vanaf niet je riem, vanaf je navel of zo, hoort het omhoog naar je hoofd en dan iets daarboven, dat in ieder geval boven je kroonchakra uitkomt. Maar dan is het andersom of zo. Dan gaat de stroom die gaat vanaf daarboven tot je navel. Daardoor komt magnetisch vanaf onder, terwijl je eigenlijk magnetisch naar onder moet drukken. En het stroom komt naar beneden, daardoor komt het naar elkaar toe, terwijl het eigenlijk omhoog moet gaan. Maar er zit een ruimte nog tussen je navelchakra, of je chakra, tussen je navel en je riem. En qua, ja, ik ben lang, 10 centimeter of zo zit er tussen. Maar in de spirituele wereld is het een lijntje. Is het een millimeter bij wijze van spreken. Stippellijntje. Dit is de grens.
Ja, het is gewoon. Omdat je niet meer alert hoeft te zijn of de focus hoeft te hebben. Maar ja, hetzelfde als dat je niet aan het focussen aan het kijken bent, maar dat je daar blijft. Maar aan het kijken bent wat je in je ooghoek aan het doen bent, zonder erheen te kijken. Is het niet dus de focus, maar is het je alertheid vergroten op wat er om je heen gebeurt? En je moet het al met je ogen open doen ook. Na een tijdje doe je het met je ogen open of zo. Want het gaat om de energie die je aan het waarnemen bent. Is het echt alsof er. Je moet bij je ooghoeken blijven, dus niet en naar kijken. Komt er allemaal rook? Komt er van me af? Nou, bij mij draait dat naar links. Maar het is niet dat ik aan het draaien ben, of dat er iets om mij heen draait, zeg maar het is. Als je het op gaat focussen, is het weg ook. Dus je mag er niet op focussen. Maar het is alsof er een wolk voorbij komt. Wolk voorbij komt. Je weet dat het niet aan het ronddraaien is, want het is alleen voor je aan het gebeuren. Maar je voelt dat wat voor je gebeurt, dat het ook achter je aan het gebeuren is. Maar het is niet aan het draaien. Dus wat zo voor je gebeurt, is ook zo achter je aan het gebeuren. Daarmee is het echt steeds meer alsof ik niet die stap naar voren zet. In mijn vlees, zeg maar. Dus ik ben heel en ik zet die stap. Bijna. Het niet doorhebben of zo. De stap die je maakt en dan sta je daar ineens. Laat het zo zeggen. Je hebt die stap niet gemaakt. Waardoor het niet meer dit is, maar het is alles om me heen en ik ben eigenlijk dat lege. En dat lege wordt gemanifesteerd door de matrix, door licht wat op mij komt, zeg maar. Waardoor ik niet door het geheel loop, maar het geheel trekt mij. Eigenlijk allemaal pixels, nu ben ik hier. En nu ben ik hier in plaats van dat ik vooruit ben gegaan. Ja, dat is lastig. Alles is reflecties, misschien daarom ook wel alsof het spiegels lijkt, waar je doorheen moet. Maar je weet niet hoe het er achter de spiegel uitziet, je ziet alleen jezelf. Alleen, ja, mensen zijn niet hunzelf, dus zie je niet jezelf ook erin. Want iedereen die wil iets of iemand zijn. En dat gaat niet om de kleding. Het gaat om de energie die ze zijn. Als mensen niet hunzelf zijn, dan maakt het niet uit. Als ze weer in een nieuwe mode lopen, als ze als eerst zijn. Ze laat zich maar voort. Nou, ik ben al eerder bij deze tiende dimensie geweest. Alleen dat was met mijn ogen dicht en het dan mentaal begrijpen. Dus met mijn ogen open en het mentaal begrijpen of zo. Het lijkt steeds meer op. Als het geen spiegels meer zijn, maar glas is. Of.
Misschien is het nog steeds spiegel, maar ik weet wat erachter zit. Net als dat ik hier op nummer 56, hier woon ik. Zo ook de buren heb die op mijn nummer wonen, dus je weet wat er achter die deur zit. Misschien als je een keer binnen geweest bent, weet je hoe het eruit ziet. Maar je weet niet, als jij er niet bent, hoe diegene zich beweegt door het huis heen. Zit diegene elke keer op de bank? Of zit die aan tafel, bij wijze van spreken? Is het iemand die alleen maar aan het hangen is? Of is iemand boeken aan het lezen? Hoe vaak heb je iemand binnen meegekomen? Ben je, als jij er bent, iemand aan het leren kennen? Lijkt met sommige dingen dat het niet om fantaseren gaat. Hoe iemand zich gedraagt wanneer je er niet bent. Want wat er achter die deur gebeurt, dat gebeurt nou eenmaal achter die deur ofzo. Ja, het is lastig. Dromen ook. En dan weten wie ik in de huismorgen ga tegenkomen met boodschappen doen. Dat er ook momenten zijn dat ik iets gedroomd heb, daardoor iets verwacht. Het gebeurt niet. Waarbij het meer lijkt op een... in ieder geval erop voorbereid wanneer het wel zou gebeuren ofzo. En net in alle dimensies bij wijze van spreken... gebeurt het dus deze niet in de dimensie waar ik ben, maar is het wel gebeurd al in een andere dimensie? En het verloop daarvan gaat niet hetzelfde zijn, zeker niet als je er weet van hebt. Een heleboel dingen is het ook dat ik echt dingen niet mag weten. Ik ben één open boek. Uiteindelijk ben ik een reflectie van mezelf hier, al meer niet. Want als ik meer zou weten, zou ik alles zeggen. Daarmee zouden dingen niet lopen hoe ze moeten lopen. Dus is alles wat ik doe, dat was de bedoeling dat er ging gebeuren. En daarmee ook hoe anderen zich aan het gedragen zijn. En is het heel triest dat sommige mensen graag in mijn leven een slechterik willen zijn. Want de wereld draait toch echt, de wereld draait wel om mij heen, maar jij zit bij een cult of ben iets voor iemand anders aan het doen of iemand anders naar aan het doen of weet ik het. Daarmee draait het niet om jou. Daarmee ben je het niet om jou heen laten draaien. En die als copycatje dingen om hun heen willen... Het zijn niet dingen om hun heen, het draait niet om hun heen. Ze zijn aan het manipuleren. Het is geen manifestatie wat zich voortbrengt. Het is echt gewoon een scam, piramidescam. En daarmee zie je echt gewoon niet jezelf in iemand anders. Als ze niet hunzelf zijn. En daardoor lijkt iedereen op elkaar. Zijn ze allemaal zoals die ander? Er zijn er meer mensen die ik ook tegenkom met boodschappen en zo. En mensen die ik niet ken. Het is alleen, ik hoef geen last van ze te hebben. Maar wie zegt dat andere mensen geen last van hun hebben? Daarmee kunnen mensen... Net zo slecht zijn, ook al heb ik er geen last van. Ik draag het gewoon een soort van handtekening of zo. Er zijn er echt gewoon 7 verschillende mensen. Als je niet uniek bent, dan ben je één van die 7 mensen.
Dus het maakt niet uit wat je allemaal aan het schoonmaken bent, jezelf aan het schoonmaken bent. Het is het aanpassen. Het moet eruit zien als. Daar ben je, hoor je niet mee bezig te zijn als je gewoon jezelf en uniek bent. En daarmee zie je dat mensen niet aan het manifesteren zijn, maar met hun handen en met hun mond. Mensen aan het leiden, misleiden, vanaf daar sturen om controle willen hebben. Maar het is allemaal nep. Machtsmisbruik komt erbij, technologieën waarschijnlijk komt erbij. En lijkt het wel alsof mensen spiegels dan maar zijn of zo. En niet mijn spiegelbeeld, hè. Hun zijn een spiegel. Omdat ze iets nadoen, zijn ze een spiegel. Is het niet licht dat ze binnenlaten en dat licht wat ze uitzenden? Als je niet zelf bent, dan ben je niet jouw unieke vibraties aan het afgeven. Ik heb ook helemaal niks met woorden en al die dingen, maar dus ja, je hebt dimensie 1 tot en met 3 en dat is je vlees. Dimensie 4, ja, tot aan de dromen bij wijze van spreken, dus mensen hangen ook in fantasie. 5D, dan... Is het niet dat je iets mentaal aan het doen bent, maar je bent iets op gevoel aan het doen. Wat niet de emoties zijn die je afgeeft, maar de emoties die in je zitten, bij wijze van spreken. Gevoelens, voordat je ze aan het uiten bent. Nou, als je die hier niet uit, maar in het spirituele uit... Als je dan je ogen open doet, dan bewandel je 5D. Ben je een 5D-wezen? En omdat je een 5D-wezen bent, is het 6D is het om je heen. En daarmee is de density is echt keer 2. Density 2 noemen ze het dan ook. En daarmee zijn de pixels, dat wat je om je heen ziet, die zijn echt 4. Dat is nog 5 keer zo groot. En is het een... Ja, al die pixels zullen dan in die grote pixels zitten, bij wijze van spreken, maar... Het is afleiding. Ga maar in de tuin, Pia. Ja, het is echt, als mensen alleen maar dingen voor geld doen en niet voor liefde, vooruitgang, het goede ook voor het andere willen, maar alleen maar met hunzelf bezig zijn, is weer iets dat je, alleen, dat je daarom alleen maar die spiegel bent. Het is gewoon gaar om dit in je eentje te doen. Dat vind ik echt. Het is echt gaar om dit in je eentje te doen. Het voelt niet alleen. Het is net als dat ik niet zozeer op zoek ben naar aandacht. Was. Totdat je ziet wat en het allemaal leuk is. En maar niet snapt dat anderen het niet zien. Maar gewoon door dat ze het allemaal zien. En
Ja, mensen willen het gewoon niet moeilijk hebben en dan is het alles maar de makkelijke route. Wat gebeurt daar? Nou, als je alleen maar door anderen laat programmeren, in plaats van dat je jezelf aan het programmeren bent. Als je ziet dat mantra's voor je kunnen doen, maar je gaat je eigen mantra's maken en, naar God, naar jouw God. Naar jouw God. Of wat jij als jouw most high, bij wijze van spreken, ziet. Waar komt bij jou de God Source vandaan en wanneer het bij jou komt? Ik heb nog gekeken wat er aan de hand is. Clio doet echt de laatste gek. Mijn katten die zijn ze aan het betoveren. Het is echt, het doen gekke dingen. Laten we dan maar gewoon opbouwen. Ja, het woord doet veel voor je, maar als je door andere mensen, in plaats van dat je zelf, ik had volgens mij iets opgeschreven ook. Oh. Internet ging eind juli omhoog. Nou, ik merk er helemaal niks van. Ze hebben alleen maar het internet omhoog gegooid omdat het anders langzamer zou gaan ofzo. Dus het is omhoog en het gaat nu nog steeds hetzelfde. Daar komt het gewoon op neer. Mentaal. Zo met alles, ik ben helemaal niet, ik kan mensen helemaal niet die dingen leren vanaf daar. Alleen wie ik ben gewoon, hoe ik vind dat je met mensen om moet gaan, hoe je met je emoties moet omgaan. Is het net die video met mooie dure woorden, dat is niet hoe ik kan praten. Dat is wat ik kan voorlezen en dan gebruik ik andere woorden als die van mezelf. Maar als ik het lees, is het wel precies dat wat ik verteld heb. Alleen dan met andere woorden. Alleen ja, waarschijnlijk doet dat er al dure en mooie woorden en alles. Dat voelen mensen wel, maar hoe ik het zelf doe, gewoon qua ervaring waar ik doorheen ga. Mentaal ben je ook gewoon mind, body en soul. Jij bent die spirit. Dus alleen met je lichaam bezig zijn. Je bent ook al bezig met je denken. Dus als je met dat denken aan het mediteren bent, dan voel je gewoon energieën. Ja, dat zag ik op YouTube ook. Je hoeft erbij komen als je nagels zo langs elkaar doet de hele tijd, je handen uitschudt, dan krijg je allemaal tintelingen op je vingerpuntjes. Net als dat je aurafelden kan zien. En of je het nou het elektromagnetisch lichaam of het radiolichaam, bij wijze van spreken. Misschien is het wel gewoon je sensor, je sensors. En je hebt niet alleen je ogen. Je hebt niet alleen je ogen, neus, mond, oren. Je hebt ook tast, aanraken. En net als dat je een ballon over je hoofd kan doen, dat die statisch wordt. En dan aan het plafond en dan blijft die ballon daar hangen. Zonder al die wrijving, maar de mentale wrijving, ben je echt gewoon, ja, de ontvanger die trekt aan of zo in plaats van dat hij alleen maar aan het uitzenden is. En dan kom je echt bij je astral body. Alleen
naar iets toe groeien. Het lijkt een stuk makkelijker als overal de blokkades van afhalen. En ook met steeds meer met meditaties. Dus echt, nou, je kan maar beter bij 12e chakra beginnen en dan terug naar de base. Want je zit nou eenmaal al in de droombolkjes. Ogen dicht en de aarde is rond. Eén voorbeeld, maar dat doen we met alles. In plaats van af de zintuigen, ik heb het gezien, ik weet het zeker, en daarmee, de aarde is een bol en rond. Er zijn toch geen astronauten? Dus moet je geloven op de technologie, maar ben je dus alleen maar vanaf je schermpje iets aan het zien? En dat is gewoon een computer. En zelfs als het echt is, ben je nog steeds jezelf voor de gek aan het houden als jij denkt dat het echt is. Het is heel leuk hoor, nu in Bird View, via het internet de hele wereld over en alles zien. Maar ik heb alle piramides gezien. Ik heb ze niet gezien, ik heb ze niet echt gezien. Het zijn niet die vibraties, die energie... Die energiegolven, alles wat daar vandaan komt, is niet bij mij. Het is alleen maar brainfuck. Ik hou mezelf niet voor de gek, dus ik weet dat ik het niet echt gezien heb. Maar ik weet wel hoe het eruit ziet. En met andere mensen die wel op vakantie of, bij, of ergens heen geweest zijn, in de praatjes... Ja, je moet jezelf gewoon comments moet je geven. Je moet je eigen maken ook nog. Het moet wel realistisch zijn of zo aan het geheel. En lijkt het echt... moet ik jezelf gewoon vertellen. Dus wanneer ik naar bed toe ga, dan... mijn relatie met God en de God Source, dat heb ik gewoon voorrang. Dus alles wat... wat dat brengt of zo, de fijnis ook, die inspiratie, dat zijn dingen die... gemanifesteerd kunnen worden. Het is een mogelijkheid. En dan is het toch maar weer hoe jij ermee omgaat. Ja, vanaf liefde, wijsheid, kracht. Ja, God is alles, eeuwigheid. Dat in jou. Dan, en daarmee gaan slapen. Ben je zelf gewoon... is het ook gewoon met een heleboel... Sommige mensen zoeken naar iets, maar ik heb me eraan moeten overgeven. Dan wil je je ogen dicht doen en zoeken naar geluiden. Het voorbij het geluid van de koelkast of andere dingen. Voorbij je eigen hartslag, polsslag, bij wijze van spreken. Zullen sommige mensen zoeken en ook iets vinden. Maar als ik alle geluiden wegdenk, of niet aan storm, wegfilter, is gewoon die stomme bromtoon niet eens zo. Joh, hele dag likken. Ik weet niet meer wat ik zei. Clio die leidt me weer af. Ah, 30 minuten.
Ik weet niet eens welke titel ik deze moet geven, maar het is wel... Als mensen maar als spiegels rondlopen. En niet een spiegelbeeld dat ik mezelf zie, bij wijze van spreken. Nee, ze laten zien hoe de anderen eruit zien. Hij lijkt gewoon steeds meer op wiese praatjes. Nou, kan ook echt vasthouden aan deze realiteit en daarom die mogelijkheden die er zijn ook vormgeven. Dus gaat het om de puurste realiteit die er is. En dat is toch echt door uniek te zijn. En daarmee is alles wat er anders uitziet, of zoals jou aan het gedragen is. Dus dan wil je weer zoals mij zijn, dan ben je ook anders. Want ik zie dat je mij niet bent en daarmee ben je ander. Gaan dingen niet vorm krijgen. Zijn mensen zich echt alleen maar karma aan het opbouwen? Ook al denken ze dat ze elke keer karma aan het doorgeven zijn naar anderen. Ja, mensen die bang zijn voor vuur. Ja, als vuur naar je toe komt, jij bent er bang voor, dan luister je er ook niet naar. Ja, waar je bang voor bent, word je angstig van en duw je iets weg, kruip je je eigen schulpje. Maar het universum, als die er zijn, de tekenen laat zien. Het niet gaat om 111, 333. Meer tegenovergestelde, ja, praat over een gele auto, je ziet overal gele auto's. Ben niet bezig met gele auto's en je ziet ook nergens gele auto's. Is alles bewustzijn? Is waar je mee bezig bent? Dus is er allemaal afleiding. Er zijn mensen die anders zijn, die willen zoals mij. En dat is alleen voor anderen verwarrend, niet voor mij. Ik hoor herhaling, ik hoor dat iemand mij nadoet. Bepaalde energieën, dat heb ik 2 maanden geleden gedaan. En dat anderen dat dan niet zien ofzo. Maar het verraad zien, verraad voelen, verwaarlozing voelen. Maakt het heel makkelijk om mensen geen liefde te geven. Daarbij blijft er zoveel liefde over die ik dan een andere kan geven. Ja, geïsoleerd zitten, dan stop je de liefde in jezelf. En is het... ja, in mijn geval... Met al het vrijwilligerswerk en alle stage en alles wat ik gedaan heb, heb ik zoveel mensen op mijn pad gehad. Dat daar waar je wat waardering hebt gehad, dat kan je groter maken. En dat wat je herkent als bedrog, is een bevrijding. En bevrijding is ook een gevoel. Die je kan oproepen. Net als het mentaal beseffen van... ik ben blij dat ik hier vrij van ben. Dat geeft ook weer gedachten die weer een gevoel geven. En zie ik iedereen maar hun best doen. Het enige wat ik doe is 's ochtends douchen, tanden poetsen. Mijn snor die gaat er wat vaker af. Mijn baard die scheer ik af en toe eraf. Dat is het enige wat ik doe. En dan zie ik al die mensen maar hun best doen.
En het enige waar ze hun best voor doen is seks. En niet zozeer dat ze seks willen hebben, maar het is wel die drijf, wel gezien, hun wel sexy voelen, het idee dat ze gezien worden. Zijn mensen echt hun best aan het doen? Sommige meiden gaan alleen maar naar de kapper, zodat ze dat aanzien hebben en dat mensen seks met hun willen. En het gaat er niet om dat seks zo komt, maar ze willen het wel ontvangen. Zo heb ik een heleboel mensen op mijn pad gehad, dat ik gewoon echt... Ik ben blij met mijn leven, ik ben tevreden. We zijn leuk bezig. Maar anderen die zijn toch met huisje, boompje, beestje. Streven. Iets willen, ergens bij willen horen. Omdat ze allemaal naar iets verlangen.